Bij de temperaturen verjoerd is het misschien wel een goed idee om een trui onder te dwan. Mocht je net meer stingen, dan kun je die inleveren. Mijn werkers van het Erfskip kennen de trui goed broeken. In Oparbijzen met Loop Alive wordt een Frieske trui ontwikkelen. Circulair is van gerecyclede wol. Dus wij willen, van Friesland willen wij alle oude wollen truien inzamelen. Om daar dan samen met het linnen, wat we hier maken in het Vlasmuseum, een echte Frieske trui te maken. De hoop is door het lied daar een nieuwe bedrijfstak in Friesland. Ja, we gaan een samenwerking aan met verschillende boeren in Friesland om met hun het vlas weer te telen. Het is een hele goede wisselteelt, dus daarmee hopen we ook een biodiversiteit in gang te zetten. Maar het is de bedoeling dat er op een gegeven moment jonge start-ups zijn die iets hebben van, goh, ik zie hier toekomst in. Want het vlas is een prachtig materiaal, linnen is goed voor ons lijf en ik zie hier een bedrijf in. Er worden 2018 truien maken en mid-september moeten de eerste kleerwerzen.